Bezoek ook hoor, zijn de zorgen over de spanningen. En we keren even terug bij minister-president Dick Schoof. Hij was hier op Curaçao, gaf een persconferentie en gaf eerst een inleiding waarin hij inging over het geld voor Aqualectra, voor de verbetering van het netwerk, over zijn reis in de regio, zijn aanwezigheid bij de klimaattop. En daarna volgde ook de eerste vraag die ik kon stellen over Aqualectra. Kijk even naar dit onderdeel van de persconferentie. Kijk bijvoorbeeld naar de recente verwoestende gevolgen van de orkaan Melissa in Jamaica. Nederland houdt internationaal altijd goed oog voor Small Island Development States. En zeker die van ons Koninkrijk. Nederland ondersteunt Curaçao ook actief in zijn energietransitie. En daarom stellen we ruim 62 miljoen euro, dat is zo'n 125 miljoen Caribische guldens, beschikbaar voor Curaçao om het elektriciteitsnet te versterken. Om zo zonne- en windenergie op grote schaal te kunnen invoeren. Dat draagt bij aan schone energie, werkgelegenheid en brede welvaart. Wat ik tijdens mijn bezoek ook hoor, zijn de zorgen over de spanningen in het Caribisch gebied. Ik snap heel goed dat de inwoners van het Caribisch deel van ons Koninkrijk zich zorgen maken over de geopolitieke ontwikkelingen. En ik denk dat het goed is om te zeggen dat Nederland is niet betrokken bij de militaire acties van de Verenigde Staten. De ministeries van Defensie en Buitenlandse Zaken houden de situatie in de gaten en staan in nauw contact met de Verenigde Staten. En ook met de premiers van de landen van het Koninkrijk. En we houden hen goed op de hoogte en dat is belangrijk, zodat we allemaal over dezelfde informatie beschikken. En belangrijk dat de spanningen in het Caribisch gedeelte van het Koninkrijk niet verder oplopen. Zometeen ga ik door naar Aruba voor een kort bezoek. En vanavond reis ik door naar Colombia voor de EU-Latijns-Amerika top, waar we zullen spreken over de samenwerking met de Latijns-Amerikaanse en Caribische staten. Handel, de veiligheid in de regio en de aanpak van grensoverschrijdende criminaliteit zijn daarbij belangrijke gespreksonderwerpen. Samenwerking staat dus deze dagen centraal. Tussen landen in de regio, maar zeker ook tussen de verschillende delen van het Koninkrijk. Dat doen we en dat blijven we doen. En uiteraard staan daarbij gelijkwaardigheid en respect voor ieders autonomie altijd centraal. Voor nu wil ik iedereen hartelijk bedanken voor de warmte en de gastvrijheid. Het was wederom een groot genoeg om hier bij u te mogen zijn. Dank u wel. Ontuin. Dank u wel, meneer Schoof. Zijn er vragen? Vraag even voorstellen, alsjeblieft. Ja. Meneer Schoof, Oscar van Dam, meneer van de Extra. Die 62 miljoen, zoals u net zegt, is dat nieuw of was het al eerder besproken, dat geld? En was dat ook de reden dat het gesprek met meneer Pisas iets langer duurde dan gepland? Tenminste, dat was de indruk die wij kregen. Nou, dit was het goede nieuws. Overigens, niet dat er overigens anders slecht nieuws was. Maar dit was het goede nieuws. Er was wel bekend dat wij geld beschikbaar gingen stellen. Maar niet bekend hoeveel. En dat heb ik vandaag bekend kunnen maken, ook aan premier Pisas. Bovendien stond dat pas later in de boeken. En waar we naar kijken, en daar was de premier ook buitengewoon verheugd over, is of we die bedragen naar voren kunnen halen. Want het gaat om grote bedragen en dat er dus snel gewerkt kan worden aan de versterking van het netwerk hier op Curaçao. Dat geldt overigens ook voor Aruba en Sint Maarten, maar in andere mate. En dat daarmee ook de ontwikkelingen van zonne- en windenergie hier op de hand kunnen worden genomen op een manier die ook het elektriciteitsnetwerk hier kan ondersteunen. Mooi, dank u. Later was er ook ruimte voor een vraag over de relatie met Amerika, die enerzijds de klimaattop negeert, omdat volgens president Donald Trump er geen sprake is van klimaatgevolgen. En ook is er een vraag gesteld over het bombarderen van drugsbootjes hier in de omgeving. Kijk naar de reactie van Dick Schoof. U was op de klimaattop in Brazilië. Daar hebben sommige leiders van landen, onder meer Chili, veel kritiek gehad op het standpunt van Amerika om niet aanwezig te zijn. En ook de uitlating van president Trump, dat klimaatwetenschap allemaal maar onzin was. We zien hier in de buurt dat Amerika bootjes toch wel tegen internationale rechten zomaar laat exploderen. Curaçao kan niet met Amerika praten. Het Koninkrijk kan wel met Amerika praten. Als goede vriend kun je zeggen, kunt u wat van die kritiek op Amerika, op het huidige beleid, kunt u dat overbrengen? Ik denk dat voor ons blijft gelden als Koninkrijk dat Amerika onze belangrijkste veiligheidspartner is. En onze belangrijkste economische partner is. Tegelijkertijd doet de Amerikaanse administratie dingen waar wij misschien anders op zouden acteren. En als het gaat heel specifiek over de kop,
dan denk ik, en dat heb ik op de kop ook met zoveel woorden een aantal keren gezegd, ook tegen de Nederlandse media, is het belangrijk dat de landen die wel bezig zijn, dat die gewoon echt met elkaar doorgaan. Wel langs de lijnen van haalbaar en betaalbaar. Dus we proberen iets meer realisme erin te brengen, zonder de doelstelling overigens ter discussie te stellen. En dat is denk ik een belangrijke weg, want daarmee wordt het voor burgers ook bereikbaar en betaalbaar en haalbaar. Maar ook voor bedrijven. Daar moeten we gewoon oog voor hebben. Maar wij blijven gewoon doorgaan op het traject. En ik denk als de diverse landen in de wereld dat doen, en ook de diverse continenten in de wereld, dan bereiken we nog steeds heel veel van de doelstellingen die we willen doen. En het contact met Amerika is niet geheel verbroken, laat dat ook helpen. Nee, maar over die bootjes en die aanvallen, daar kunt u niet met Amerika over praten. Nou ja, de Amerikanen zijn, hebben daar een eigen opvatting over wat ze daar kunnen doen, ook in relatie tot het internationaal recht. En daar zullen ongetwijfeld ter gelegen tijd